De organisatie van dit Schuttersfeest in Sweikhuizen klopte tot in het detail. De juryleden moesten een druk programma afwerken en zojuist zag u een keuring van de generaals en keizers. Een andere discipline is het exerceren. Door de deelnemende schutterijen is hier heel hard op geoefend de afgelopen weken. En alles gaat zoals u ziet met een militaire precisie. Nee, wij hadden toch niet. Dat was een tweede. Schutterij. Kom op televisie. Rechts uit de flank. En dat laat. Links, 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 links. Hoe! Rechts en links, 2, 3, 4. Rechts komt ie. Rechts, 1, 2, links, 2, 3, 4. Links, links. Rechts, oppasseren. Rechts. Links, 2 en 3, 4. Links.